besteden. Er was lang niet handig over de evacuatie. De tientallen mensen lopen niet totaal af. Door de zeespiegelstijging loopt Suriname tijdens springvloed gevaar. Medewerkers van de waterloopkundige afdeling van het ministerie van Openbare Werken en Transport en van de Anton de Kom Universiteit hebben op 28 maart Paramaribo vanuit de rivier bekeken tijdens de hoogwaterstand. Het is duidelijk dat Paramaribo heel kwetsbaar is bij hoge waterstanden. Professor Seunat Naipaal geeft aan dat door de opwarming van de aarde het aftellen is voor Suriname, omdat het water enorm stijgt bij springvloed. En aangezien de zeespiegel zal blijven stijgen, zal het elk jaar dus hoger worden. Als je ziet naar de beelden, dan denk je van, dit is aftellen. Als u tenminste de zeespiegelstijging daar gelooft, als u global warming in vertrouwt, dan is dit aftellen. Maar dit is inderdaad hoogwater bij springtij. Maar tegelijkertijd en zal dit doorgaan, hè? Dus zeespiegelstijging gaat gewoon door. En dat betekent dus elk jaar tel je wat op. Naipaal benadrukt dat er geen zandafgravingen te Braamspunt moeten plaatsvinden, omdat daarmee de natuurlijke bescherming van ons land wordt weggehaald. Erland Sleur, milieudeskundige, geeft aan dat Suriname een kwetsbare kuststrook heeft. Het is eigenlijk jammer dat we niet kennis hebben van dat we een vrij kwetsbare kuststrook hebben. En daarmee dus ook het achterland dat zeer kwetsbaar is. En we hebben mangroof, we hebben zandritsen, we hebben modderbanken. Al die drie factoren zijn heel belangrijk voor onze kustbescherming. De ene is misschien belangrijk voor het dempen van de golven. Dan heb je het over die mangroven en modderbanken. Die zandritsen, ik denk dat de professor dat misschien beter zou kunnen uitleggen. Die worden hier en daar opgehoogd. En die zijn heel belangrijk om echt onze kust ook te beschermen. Erland zegt verder dat er consequent aan dit probleem gewerkt moet worden. De opwarming van de aarde gaat veel sneller dan verwacht. De zeespiegelstijging is nu gesteld op 3,8 millimeter. Steden.